Hey. Welkom bij Dit is geen podcast Unplugged. Het andere format van Dit is geen podcast. We wouden het vandaag eigenlijk een beetje tussen alle Parijs-uploads door, want daar komt ook nog meer van, geen zorgen. We wouden het gewoon hebben over wat andere dingen. Ja. En jij had dit onderwerp aangedragen. Ik was laatst in de auto met mijn vader. Oh. Ja, jij doet je microfoon altijd zo dat die zeg maar naar buiten toe wijst. Ja, oké. En wij hadden het over de heffingen die er allemaal zijn in Amerika en de gevolgen daarvan. En ja, wat iedereen daar wel van vindt. Ik vind dat eigenlijk wel interessant. Het is breaking, het is actueel, dus ik dacht... Dat is Unplugged. Over babbelen. Ik weet niet of jullie op de hoogte zijn van wat er allemaal gebeurt. Ik volg het wel een beetje. Amerikaanse politiek. Ik volg wel Amerikaanse politiek, maar dit is me helemaal ontschoten. Dit is jou helemaal ontschoten, oké. Nou, vertel eens. Nou, zover als jullie weten is... Trump weer... Trump weer. Trump He's back in office. Helaas. Is weer president. Helaas, zeker. Ja, ik moet zeggen, ik was altijd wel best wel fan van hem. Ik vond altijd wel maar dat verbaast me niet, want je bent ook fan van Kanye West. Coole ideeën had. En zijn vorige... Ja, oké. Nee. Ik was echt fan. Ik absoluut niet. Toen was ik al anti. Oké, ja, zeg maar kijk. De keuze Hillary Clinton of Donald Trump. Ja, maar ook in Biden-Trump heb je ook gehad nog, hè? Ja, maar dat was dit. Dat was dit. Clinton-Trump. Nee. Toen had je Biden-Trump. Bide-Trump, maar Biden is uit de race gestapt. Je hebt Biden-Trump, ja, ook een keer gestreden. Toen had Biden gewonnen. En Trump en die... Hillary Clinton en Kamala Harris. Ja. Hillary Clinton. Mijn vader was in Boston toen het helemaal nieuws was in de elections en zo. Ja, ik moet zeggen, de laatste keer was ik wel voor... Laten wij nooit uitpraten. Ook net. Maar ja, de je laatste... ook niet, dus we zijn niet gewend dat er nog iemand tussen zit. Zoals dat jij gejoind bent, maar oké. Nee, ik was toen al anti-Trump. Toen zat ik echt... Maar het is... In je bril era nog. Toen zat ik echt in groep 7? Of wacht, wanneer was dat? Hillary en dat is 2016. Toen zat ik echt in groep 5, geloof ik. Toen zat ik... En toen was er 1 meisje bij mij in de klas. Toen ging er al rond van... Ja, die ouders zijn pro-Trump. En toen werd zij al geclowned, zeg maar. Dus dat was wel echt al... Maar wat is er met de heffingen gaan, dat je wel? Laat ons niet langer in spanning wachten. Nou, het ding is... Trump die vindt dus dat wij... zogenaamd Amerika een beetje aan het trollen zijn... en misbruik van het maken. Omdat alles best wel goedkoop daar is vanuit Europa. En Trump wil natuurlijk in eigen land weer alles gaan produceren en maken. Dus die wil weer banen creëren in Amerika. En dat mensen gewoon alles kopen van wat van Amerika is. Dus eten, dingen, spullen, eigenlijk alles. Mm-hmm. Maar dat is gewoon veel te duur momenteel. Dus wat denkt Trump? Wij gaan gewoon alles wat vanuit het buitenland duurder maken. Wacht, wat vanuit de buitenkant Dus komt of import. wat weggaat? Alles wat je koopt. Maar wat Amerika inkoopt vanuit het buitenland. Dus alles wat geïmporteerd wordt. Dat is spotgoedkoop voor Amerikanen. Want dat is goedkoper. Laten we zeggen, je kan een wortel kopen. Ja, ik weet niet of dat ook zo is. Bijvoorbeeld, je kan een wortel kopen uit Europa. Of je kan een wortel kopen die ergens in Texas is gemaakt. Mm-hmm. Ja. Dat is waarschijnlijk de wortel uit Europa goedkoper. Ja, dus de import is goedkoper dan de eigen productie. Ja. En ja, Trump wil dat niet meer. Die wil gewoon, want die is... USA, great again. Maar hoe zit dat dan met export, zeg maar? Gaat hij dan ook... Ja. Want hebben wij er ook last van? Verzenden vanuit... Heb je wel eens een pakketje vanuit Amerika gekregen? Dan moet je echt 30 euro of 40 euro ik heb ooit eens een keer een signed playbill. Dus dat is, zeg maar, in Amerika heb je Broadway in New York. Ja. Mm-hmm. En als je dan naar een theaterstuk gaat, heb je een playbill. Daar staan reclames in, zodat ze het kunnen blijven betalen. De acteurs staan erin, een beetje het verhaal, hoe en wat. Meestal de regisseur, muzikant. En van Beetlejuice, de musical, heb ik een signed playbill. En ik moest dan... zeg maar een envelop met mijn thuisadres moest ik naar Amerika sturen. Zodat ze dat daar in konden doen, terug konden sturen. En naar Amerika te sturen was
€5. Ja. En toen was ik dus aan het DM'en met die guy, want ik was dus schijnbaar de enige die niet uit Amerika kwam, maar wel die Playbill gekocht had. Mhm. Dus dat was ook nog best moeilijk ook, want op een gegeven moment waren ze mijn adres ook nog kwijt. Waren ze die envelop kwijt, dus moest ik weer opnieuw. En dus ik heb ook echt thuis zo'n priority mail envelop liggen. Ja. Die heb ik ook echt expres bewaard voor het geval ik hem ooit nodig heb. En op een gegeven moment zegt hij van, hey, I just shipped it. It's coming your way. Waarop ik dus zoiets had van, oké. Any costs for me to pay? Waarop hij dus zei, yes. En toen stuurde hij me heel leuk een PayPal verzoek van €45. Ja, dat dacht Om het naar Nederland te laten komen. Dus ik heb toen €20 betaald voor die Playbill. Want je moest dan €20 doneren aan een bepaald fonds en dan kreeg je dat. Ja, Maar dus, ik heb dus in totaal €65 betaald, inclusief verzendkosten. Nee, maar het is echt duur, want ik heb ook toevallig vandaag gekeken hoe duur het was om de 10-year anniversary van To Pimp a Butterfly te kopen. Van wat? ja, als je op Behalve voor Spotify kijkt dan. Oké. Nee, echt op zijn site. Oh, oké. En dat was ook echt €40 verzendkosten. Ja, gewoon alles wat uit Amerika. Maar sowieso, vanuit andere landen naar Nederland sturen is best duur hoor. Want ook Maar China, als je vanuit andere landen dan Europa gaat kijken, ja, China is ook vaak, want dat doe je vaak allemaal via van die sketchy sites, dus dat ja, is vaak dan niet nog zo eens heel van, duur. €10, dan is het gratis. Ja, verzendkosten. precies. Of dan moet je al, kijk bij die nieuwe, Express. nee, dat, Temu. Daar moet je al minimaal €20 bestellen of zo. Ja. En dan is het gratis, weet je wel. Maar als je bijvoorbeeld ook vanuit Engeland Ja, naar hier, dat ja. kost ook al Komt dat dan €20 of die zo. EU-regering? EU natuurlijk. Ja, ik denk dat, volgens mij is het, je hebt nu natuurlijk Vinted en zo. Ja. Dat is wel, maar dat is ook goed gedaan qua low emission en zo. Nou, ik zie ook vaak filmpjes van dat ze een vintage shirt in zo'n mini Pringles Ja, bestellen. ja. Dat is zijn echt gewoon fantastisch. En dan, of een oud blikje of zo. Maar goed, Amerika. Ja, en het ding is dus, nou, er zijn al heel veel slimme mensen, om zo maar te zeggen, die hebben gezegd van, ik weet niet of dit nou heel slim is om alles zo duurder te maken. Mhm. Want nu zijn de Amerikanen wel genoodzaakt om eigen dingen te kopen. Ja. Nou, dan zou je zeggen, dat is goed. Maar de gemiddelde Amerikaan kan het gewoon niet betalen. Of ja, de rijken wel, maar ik weet niet of jullie weten, in Amerika ben je of rijk of arm. Of je hebt het goed voor elkaar, of je hebt het gewoon... Ja, dat Kut. klopt wel. Je ziet nooit echt een... Er zit niet echt Ja, een je middenklasse. hebt wel de middle class in Amerika. Maar die zit... Vroeger was het een hele duidelijke middle class. Je hebt lower class, middle class, upper class. Dat is in Nederland is dat best duidelijk, zeg maar. Ja. Maar de middle class en de lower class zitten nu gewoon echt... Ja. Het is hetzelfde dat... Dus ook met verzekeringen ja. bijvoorbeeld. Als je gewoon een been breekt en je bent gewoon niet goed verzekerd, dan ben je gewoon echt koekt. Ja. Dan... Ik heb dus laatst zo'n TikTok gezien van iemand die gewoon echt $63.000 had moeten betalen voor een bevalling. Ja, dat is toch niet... Jezus. Alleen dat was dan werd dan wel weer een deel van verzekerd dat ze uiteindelijk nog steeds $1.200 zelf moesten betalen. Maar dan heb ik zoiets van $63.000 Het ding is gewoon dat... voor 2 nachtjes. Ja, het ding is gewoon dat Trump gewoon zijn eigen land een beetje aan het opfokken. Want Nou, na een tijdje gaat dat werken, maar nu nog niet. Laat hem die muur bouwen, maar bouw er dan gewoon meteen nog 3 bij. Ja, het ding is op lange termijn kan dit werken, maar Bro moet alweer over 4 jaar weg. Dus... En dan denk ik dat dat ook wel weer teruggeschoten. En dan heeft hij ook zijn 8 jaar gehad, hè. Dus daarna Ja. kan hij ook niks Nee, meer. precies. Gelukkig. Ik weet niet of jullie hem ook hebben gezien met dat bordje zo van... de Europe. Europe is very tough. Ik weet niet of jullie dat stukje hebben gezien. En, zo van, en dan gaan ze, oké, op Europa gaan we zoveel procent opleggen. Op China zoveel procent. Volgens mij op China het hoogste. Maar Ja, het tuurlijk. opvallende was dat Rusland er niet bij stond. Natuurlijk niet. Er is ook een complottheorie dat Trump een goed betaalde agent is uit Rusland. Nou, weet je wat ik ook vandaag voorbij is Echt? gekomen? Ja, dat hij gewoon betaald wordt door Rusland om gewoon Misschien alles... is hij daarom zo oranje. Hij is gewoon niet gewend aan zoveel zon. Nou, wat ik vandaag zag voorbij komen, iShow Speed is nu heel veel streams aan het doen in China. In China, ja. En nu is er een hele grote theorie, hele grote complottheorie dat hij een Chinese spion is. Echt? Allemaal evidence. Echt heel eng gewoon. Ja. Dat er zoveel evidence gewoon in de week kan zijn. Ja, Maar ik vind sowieso het feit dat Elon Musk... Nu is er wel weer vandaag of gisteren bekendgemaakt dat hij
weer uit het ding wil stappen. Ja. Uit het, Ja, hij wil die... hij wilde wel... ja. Ja, volgens mij gaat het ook niet goed met zijn bedrijf. Met Tesla loopt niet helemaal lekker. Ja, en, Nee, maar dat dus, is allemaal doordat hij ineens rare dingen gaat doen. en de hele markt is ingestort, hè. Mhm. Heeft hij- Coins zijn niks meer waard. Dingen, als je gaat kijken naar aandelen, die zijn echt gekelderd in de laatste paar dagen. Heeft hij niks meer? Heeft hij zichzelf aangedaan? Ja, dus Trump wilde echt op de economie en op zijn eigen land focussen. Maar tot nu lukt het. Eigenlijk is het gewoon een beetje een clown. Ja. Dat was sowieso al. Heb Ja. je die hele goede political cartoon gezien van Why Aren't You Wearing a Clown's Nose? Van met Zelensky. Echt top. Wacht, zo, ik zoek hem even. Gaan jullie met... Ik kreeg wel over dat stukje lower class, middle class en zo. Disney spokesperson hebben dus nu ook echt gezegd dat Disneyland nu officieel gewoon te duur is voor de middle class. Dus dat je alleen nog maar als upper class. Die is wel sterk. Stuur maar even door trouwens. Dan, Ja. dan, En inderdaad, dat ze daar gewoon zo van... Toen Zelensky daar op bezoek was. Ja. En eigenlijk wel ook wel sterk dat hij gewoon... Hij kreeg gewoon echt opmerking van... Ja, waarom ben je niet in suit? Je bent wel gewoon in de Ja, maar... American Office. of Maar hij doet dat dus. Hij heeft gezegd, zolang mijn land in oorlog Ja, is... klopt. draag ik deze... Ik vind Zelensky sowieso echt... Bro is ook gewoon helemaal... Weet je hoe... Wat, Ja, eigenlijk was hij Deze- een soort Arjen Lubach, toch? het was een acteur. Ja. Hij is, speelde president in een soap, toch maar. En toen had hij dus van... Yo. hij heeft ook, er is ook één bit van hem dat hij piano aan het spelen is met zijn piemel. Ja, wat? Oprecht. Oprecht. Goed. Nice. Ja. Oké, goed dat we dat ook... En dat is de president van Oekraïne. Wel een hele goede president. Ja, nou de laatste tijd zijn er dus wel wat hoe heet het, wat negatieve commentaren inderdaad, omdat hij de laatste tijd dan niet zo goed zou doen. Ja, het ding is, dat is dus echt een beetje uit het nieuws aan het verdwijnen langzaam. Terwijl het is nog steeds gaande. Want Oekraïne. Ja, maar dat is al langer aan het wegveden. Hè? Ja. Maar hoe lang, want hoe lang is is ook dat? al Dat is echt al wegveden. zeker 2 jaar bezig Ja, ondertussen. ik weet het nog heel goed. Want Israël is ook al een Ja, jaar nu ja. ongeveer in oorlog. Jezus. Ja, dat was, is ook- was niet een staak het vuren? Op dit moment wel, ja. Ja. Maar is er niet ook een staakt het vuur? Nee, Poetin is nog steeds geen akkoord met Poetin. Nee, ik Oké. meen dat er dat zou komen. En Er zou een akkoord komen over 30 dagen staking. En dan aan het eind van die 30 dagen moest er iets zijn wat voor de vrede zou zorgen. Dat is inderdaad wat ik toen voorbij heb zien En komen. dan zou Amerika daarin mengen, maar die zou... Nou, Amerika is juist diegene die dat heeft, die dat wil. Ja. Want Zelensky zou akkoord, maar er is nog nooit, geloof ik, iets met Poetin gekomen. Nee, er zou een akkoord en dan zou inderdaad Oekraïne een paar delen moeten geven. En Oekraïne zou... Of nee, dan zouden ze wel alles mogen houden gewoon. Oekraïne dan, dus geen winst voor Rusland. Maar dan zou Amerika de grondstoffen uit Amerika mogen hebben. Omdat- Grondstof uit Amerika? Nee, of ja, Amerika zou dan gewoon de grondstoffen in Oekraïne mogen gebruiken. Of hebben. Maar waarom niet Rusland? Want wat zit er dan in? Waarom zouden ze dan... Ja, Zeg maar, als er, Nee, als, maar Rusland als- kun je niet doorheen. Heel veel permafrost. ja, maar als er een staakt het vuur komt, ja maar zorgt het voor heeft het niet vrede. oorlog gestart voor saus. Ja, maar als er een staakt het vuur komt voor vrede, waarom zou Amerika dan eigenlijk uit de Indonesische en niet? Die zouden Heeft- hun helpen of zo heeft- weer op te bouwen. Of zo. Ja. Ah. Die zei, oké, we gaan jullie helpen, maar dan willen wel jullie spulletjes. Dan zit er ook wat voor Amerika in. Ja. Oké, die gaan niet zomaar dingen doen. Nee, dan snap Ik ik. hoop dat het zo snel mogelijk beter wordt. Kijk, en Israël is volgens mij hetzelfde. Of hij heeft Trump ook gezegd, ja, ik wil dat snel eindigen. Maar Hij heeft nu- gezegd, ik wil ik weet niet meer zeker, of alle moslims of alle joden uit Israël hebben en ik ga een nieuwe plek voor hen zoeken. Ja, en dan, nee, Leverland. nee, Gaza zou volgens mij van Amerika moeten worden. Wat? Ja, dat Ja, Gaza hij heeft wel zoiets gezegd. door Amerika. Oké. Dan heeft Israël daar geen stress meer. Ja. Want Amerika en Israël Ik zijn blijf het ook allemaal vrienden. vaag vinden. Tuurlijk zullen er dan als ding wereldleider, is- zal er wel een goede reden zijn. Het of zo. grote verschil is met Rusland, Oekraïne en Israël, Palestina, is dat bij Oekraïne is het gewoon
grondgebied. En bij Israël en Palestina gaat veel... Het is echt een stukje religie wat daarin zit. Want volgens de Joden, die hebben volgens de Torah... staat erin van, ja, jongens, die kijk, in ons heilige boekje staat vanaf daar tot daar tot daar. Is van ons, wij mogen dat hebben. Staat zelf en de Palestijnen zeggen van, ja, maar wij wonen hier al zoveel jaar. Ja, maar allebei die conflicten zijn echt al heel lang bezig. Ja, maar ik vind sowieso tijdens echt vreemd hoor. Ik bedoel, de Titan, die onderzeeër, dat is ook al 2 jaar geleden. Ja. Nee, maar ik bedoel, zeg maar, de conflicten zijn al 200 jaar bezig. Ja, op die fiets. Om 1976 was een 8 dagen... Ja, dat is 8 geen 200 dagen. jaar, maar... Nee, maar dat was een van de oorlogen in Gaza. Ja. Ja, maar dat is sowieso een ding wat al lang al bezig is. Want als je gaat kijken, geschiedenistechnisch, zijn die altijd een beetje zo... Ja. Het gaat allemaal een beetje... En ook Korea natuurlijk. De Korea-oorlog. Ook heel lang. Is officieel ook, is eigenlijk nog steeds een oorlog, maar er is gewoon een... Dat is echt een ziek, hè? wapenstil. Die zijn... Zuid-Korea is tot hier gedreven en die hebben gewoon het allemaal weer terug. Ja, dat is echt cool, inderdaad. Ik meen dat Taiwan ook nog officieel van China is. Dat weet ik niet zeker. Dat weet ik ook. Want Nee, dat is wel gewoon... daar zijn trouwens wel de meeste theorieën over dat als er een derde wereldoorlog zou uitbreken, dat daar zou ontstaan. Want China zegt nog steeds, op een dag, geloof wij, gaan wij gewoon Taiwan keihard Maar terugpakken. Taiwan, wat kan dat nou? Ja, maar Amerika heeft... Dat is toch Dat is gewoon dat kleine dat is, kut-eiland. dat is gewoon net een straat. Nee, Taiwan is best wel groot volgens mij. En Amerika, Nou ja, die heeft, vergeleken met China zal het niet heel groot zijn. Nee, Amerika heeft heel lang gezegd, oké, wij gaan Taiwan steunen. Want ja, die meer een dag. die zijn gewoon broos. Dan is het fucked, hè? Want Amerika en China zijn echt... Nou, wat je nu dus ziet, Ja, is nou, dat inderdaad, Rusland en trouwens. Amerika nu wel weer wat dichter bij elkaar En zijn. China is juist met Europa aan. Ja, dus we zijn een beetje de... Ja, misschien moeten we gewoon met Vriendschappen z'n worden allen een... Treaty. Nou, als je gaat kijken naar Taiwan tegenover China. Oh jezus. Dit is Taiwan. Dus toch nog wel, het is niet niks. En dat Nee. is China. Ja, maar China is ook gewoon echt heel groot, hè. Volgens mij is Taiwan even groot als Nederland als het niet groter is. Dit is Japan. Oh, dat is dat. Ja, ik weet wel wat dat is. Er staan allemaal vlaggetjes bij Japan, maar dat is voor een Ja, wanneer ga je naar Japan? volgend jaar. Cool. Lekker ver weg, hè? Ja. Zo. Ja, je vliegt dan waarschijnlijk vanuit Schiphol naar Dubai. Ja, dat heb ik dus ook. Waarom gaan al die vluchten via Ja, dat is gewoon via heel Qatar? groot. Ja. Qatar en Ja, Dubai. Omdat, Ja, om, Qatar. omdat Dat is gewoon middenbal. ja, Het ligt dat- best wel centraal. Zo van Utrecht van de wereld. het is een soort Ja. Utrecht Centraal, ja. Ja, weet je, volgens mij is dat gewoon echt puur omdat... Vliegtuigen kunnen natuurlijk niet oneindig vliegen. Nee. Er komt een moment, dan is je brandstof op. En dat is toch vervelend als je op 10 kilometer hoogte vliegt. Waarom denk je dat bijvoorbeeld de Emirates ook een van de grootste Ja. En maatschappijen... ik denk ook dat het gewoon inderdaad te maken heeft met een stukje, dat is makkelijk overstappen. Kijk, je kan wel 4 van die oversteekvliegtuigen Ja, maar dat is niet- hebben. Eentje in, Dubai, eentje in China, eentje in daar, eentje daar, eentje daar. Maar dan, weet je wel, dat loopt dan weer zo. Dus als je dan 1 centrale hebt, dan kan je gewoon overal naartoe. Ja. Ik geloof dat Dubai vliegveld wel heel mooi is. Ja, het is, ja, dat zit is in, nou zit in Qatar of- ja, volgens mij is Ik het weet ook Qatar Airport dan. En dat mij is heeft het ook ook via wel Qatar. mooi geloof ik. Maar dat is, Qatar een land, hè? Qatar is een landje, maar volgens mij wordt dat gezien als net zoals Schiphol, zeg maar. Ja. Amsterdam En, Airport. Echt want Schiphol is ook eigenlijk een doorvlucht, toch? Ja, die pakt ook best wel veel door. Ja. Weet je, je hebt het hier natuurlijk ook Eindhoven en Maastricht en Düsseldorf. Maar vanuit Düsseldorf kan je naar Engeland en kan je naar Frankrijk. Maar vanuit Schiphol kan je echt... Toen ik naar Griekenland ging, ging ik ook via Düsseldorf. Ja, is ook het... Nou, wij zijn naar Londen En nu ik naar Londen. in de vakantie naar Madeira Nee. ga, Klopt ga dat? ik ook naar via Düsseldorf. Vanuit waar zijn we naar... Nee, wij zijn Via vanuit Düsseldorf. Schiphol zijn we naar Londen gegaan. Wij zijn naar Wenen gegaan vanuit Düsseldorf. Ik ben via Eindhoven naar Londen geweest. Ja, wij vanuit Schiphol. Met Ja, KLM. we dwalen af. Valencia was ook via Eindhoven. Ja, dat zijn, weet je, dat zijn van die cityhoppen. Ja. Het zijn de, Ja, het zijn de intercities. We dwalen af, jongens. Ik zit ook elke ochtend in de bus die naar Dat dwalen wel. het vliegveld gaat. Dus ik zit ook elke ochtend met mensen met koffertjes. Dus ik vind, nice city. Nee, ik hoop dat het een beetje als er iets zou ontstaan, een beetje koude oorlog of zo. We zitten er middenin. Mensen hebben gezegd,
We zijn nooit zo dichtbij geweest bij de Koude Oorlog. Of bij een... Nou, ik denk dat we al in een koude oorlog zitten. Het nieuwe album van Kanye heet gewoon World War 3 Besef. En Ja, als hij het goed. zegt dan... Kanye is ook niet helemaal 100. Nee, precies. Hij moet gewoon zijn pilletjes weer nemen. Is Bianca trouwens weg? Ja. Omdat je die track hebt zo gewoon... Ja, Bianca heeft een paniekaanval gehad als een tweet. Zijn die uit elkaar? Ja. Nou, ze is tenminste gevlucht. Oei. Met, Komt ze nog met terug. de Met alle Maybach, met de Maybach. Zo'n auto. Ja. En kan je er gewoon aan trekken met de Maybach app. Oh, dus ik weet wel... Nee, maar dat dwalen we weer af. Maar ik vind het wel zielig. Nee. Ik vind maar, Koude oorlog zo- ook dat soort dingen. Ik bedoel, Kanye heeft toch ook gewoon een keer geprobeerd om president te worden? Ja. Ja. Dat was Kanye toch? Of was dat Drake? Ja, nee, Nee. dat was echt Kanye. 5,6% In als ik 20. het goed heb. 2020 was dat ook, ja. Ik vond het ook heel vreemd, maar 5,6% als ik het goed heb. Oh, echt? Oh, netjes. hoeveel Amerikanen zijn er? Veel, flink wat. Ja, stel je voor... Of het was al stil minder. Het was iets van de party voor... Zal ik eens googlen? Als jij inwoners op zoek ik. Ja. How many people live in... USA. 340 miljoen. Dat zijn toch minstens 15 miljoen mensen die dan op Kanye gestemd hebben. Klopt dat? Amerikaanse presidentsverkiezingen van 2020. Had jij gestemd? Stel je voor, jij mocht stemmen. Had ik niet op Kanye gestemd. When Had ik nog altijd op Biden Net fan. gestemd. Weet je wat ik ook leuk vind aan Amerika? Dat er echt nog steeds een best wel groot percentage in Amerika is dat gelooft dat chocolademelk uit bruine koeien komt. Maar die weten ook niet, die denken ook dat wij nog met klompen dragen. Ik zag een post op Reddit vanmorgen dat iemand dacht dat Parijs in Italië lag. Dat was een Amerikaan die had gepost: Why are Paris and Rome so far apart? I thought they were both Italy. Kom op. Nou. Kom op. Ja, en ken je die video van die gast die dan Amsterdam? Ja, Amsterdam is the capital. Amsterdam Is a country Ja. and the capital is Schiphol. Huh? Ik kan niks vinden voor stemmen. Hij had de birthday party. En zijn slogans waren yes en 2020 vision. Ja, toen heeft hij toch heel lang die shirts en die pet gedaan met 2024 en 2020. En volgens mij wou hij ook het vorig jaar weer proberen, maar... Ja. Na was dan teamsong. Oké. Wacht. Zou je dan het volkslied kunnen veranderen en dan gewoon, weet ik Ja, veel, zeker. on-site kunnen doen? Heartless was. Oké, er zijn 160 miljoen mensen hebben gestemd toen dat tijd. Ja. En 60.000 mensen hebben op Kanye gestemd. Dat is best... Dat was best veel. Dat is eigenlijk nog best wel veel. Maar even kijken. Volgens mij had hij toen ook maandelijks zoveel luisteraars, dus ik denk... Ik weet niet hoeveel kou. Ik denk dat hij 60.000 luisteraars had. Ja, oké. Ja, Hoeveel? toch 60. nu toch nog steeds. 60.000? Nee, dom. 60 of 60.000. 60.000. Dus Oh, hij heeft nu 60 miljoen. Ja. Ik dacht, Oké, 60.000 mensen hadden gestemd op Kanye. Hè? Ja. 16 miljoen Amerikaanse volwassenen, niet kinderen, volwassenen, denken dat chocolademelk van bruine koeien komt. 16 miljoen. 16 miljoen, dat is gewoon heel Nederland, hè? Heel Nederland aan volwassen Amerikanen denkt dat chocolademelk van bruine koeien komt. Jezus. Ik zou eigenlijk wel zo'n tussenjaartje willen doen in Amerika. Ja, ik niet. Daar is. Ik zou Ja, maar oké, waar in Amerika dan? California. Shy. Ohio. Florida. Ik weet niet, Vind wel- ik zou of in New York gaan zitten, maar dan heb je zeg maar wel een jaar lang nekpijn. En ook echt gewoon in Manhattan. Ja, wel gewoon Manhattan. Of ik zou, of inderdaad richting Washington, of richting Chicago. Los Angeles. Los Angeles lijkt me ook, Of Chicago. ja, of echt midden in de Rockies of zo. Ja. Ja, of Wyoming. Ik had iemand die had een tussenjaar en die ging naar Kentucky. Wat kan je daar nou doen? Kip eten. Heet dat zo ook? Kentucky? Kentucky Fried Chicken. Maar dat is ook een staat. Dat is een staatje. Moet ik jullie weer wat leuks Je hebt Kentucky en je hebt, nee, ik haal 2 staten door elkaar. Je hebt ook nog Kansas
En je hebt ook Arkansas. En dat is heel leuk als mensen dat door elkaar hebben. Maar Kentucky kan je herkennen aan het feit dat dat een chef is. Ik heb het opgezocht. Oh, Hier, dit is Kentucky, dit is de chef, dit is zijn hand en hier heeft hij de kip vast. Oh. Zijn voeten, zijn kop, zijn hoedje. En dan een kippetje. kijk, wacht. Hier zie je het beter. dus dit is de kok. Met een bord vast, met een stukje kip erop. Oh, mooi. Ja, we dwalen weer af, jongens. We moeten het hebben over Amerika. Oh, Hoe lang zijn we al maar in bezig? Amerika wonen ook gewoon al die famous mensen. Dus dan is het gewoon... En ook, daar zijn ook We alle... zijn al 26 minuten bezig. Oké, zullen we nog een Ik uurtje van wil maken? nog wel even door. Ik vind het nog wel even interessant. Doe. Maar ja, weet je, Amerika is toch wel gewoon Want echt een... Ja, Wij zo gewoon elke dag een big Ja. place. is het nou eigenlijk de VS of Amerika? Want VS. de United States of America. Het zijn gewoon allemaal staten. En samen vormen die... VS. Ja, dit is de Verenigde Staten. Amerika is Maar niet is corrupt. de Verenigde Staten, is dat dan niet ook met Canada erbij? Nee. Canada Of is staat. dat... Ja, of, Canada is is- ook een staat. Dat is is- Noord-Amerika. of is Wat doe je nou? Nee. Alaska bedoel ik. Alaska, Sorry, ja. Verenigde Staten. Canada is een staat. Verenigde Staten is het land. Noord-Amerika is Canada. is het continent. Oh ja, Noord-Amerika. Dat is hem inderdaad. Amerika ja. is Zuid-Amerika en Noord-Amerika in elkaar. Dat is Ja, Amerika. Ja, klopt inderdaad. En Zuid-Amerika is dus Mexico en die shizzle. Ja. En waar jij vandaan Argentinië en komt. Brazilië. Ja, jij komt er vandaan, bro. Wow. Colombia. Kijk, Colombia. Colombia. Encanto. Wat? Dat is een liedje van Encanto. ook nog over land. Wat zou jullie graag nog willen bezoeken? Amerika. Ja. Ik zou daar oprecht best wel graag We hebben naartoe. wel gezegd, volgende seizoen, als dit allemaal goed gaat, DigiP in Amerika. En dan... Nee, dat was niet het En- volgende seizoen toch? Volgende een keer. Dat was het Dat was de einde. droom. Dat was de droom, zeg The maar. dream, the American dream. Eerst was het de Oh, droom. de American Dream. Daar was ook laatst een onderzoek naar. Wow. Wat is de American dream De eigenlijk? Dat is toch The American Dream is gewoon- het perfecte Amerikaanse leven. Dus een goed huis, een goede auto, met minstens $1 miljoen op de bank, met pensioen kunnen later, 2 kinderen. Een vrouw die kan koken. Dat is de American Dream. En dat is dus laatst een onderzoek geweest dat de American Dream in 2025 $4,1 miljoen kost. Dan heb je de American Dream. Insane. Wist je nog dat we echt die tijd hadden dat we al helemaal meme waren? Oh, het is echt de American dream. Nee. Nice. The American dream. The American Dream. Ja, The dat American wist ik Dream eigenlijk nooit. bestaat Ja, oké. Good job, a nice house, 2 children, plenty of money. En dat is dan de American Dream. En die kost nu $4,1 miljoen. What the fuck? The City of Dreams. LA. Niks meer van. Ik kreeg altijd foto's. Zijn die bosbranden in LA eigenlijk al geblust ondertussen? Dat is ook echt opeens gestopt gewoon. Ja. Oh. Nee, die gaan gewoon altijd door. Die stoppen Dat nog. was laatst wel hier een bosbrand ergens. In Wat? Sint-Odiliënberg. En die toren is ineens ingestort. Ja, heel Zuid-Limburg is in rep en roer omdat de toren in Valkenburg naar beneden gekomen. Bro, ineens mensen werden wakker en die toren stond gewoon niet meer. Dat lijkt me, stel je voor, Het uitzicht is... Nee. dat de tv-toren niet meer zou staan. Ik zou het niet merken, denk ik. Ik zou, als je me niet werd verteld, zou me dat toch wel... Ik denk inderdaad oprecht, want je kijkt daar je hele leven naar uit. Het is heel... Ik denk echt dat je dat, echt als je het zou horen, maar als je hem gewoon zo uit je raam zou kijken, zou je misschien wel zoiets hebben zo van, oh, hier klopt iets niet. Maar ik Maar zie hem niet, hè. als je niet naar met de trein gaat of met de auto en dan zie je die toren en dan zie je, oh, we zijn bijna in Roermond. Nee. Ja, maar precies dat. Maar dat is, ik denk dat als je gewoon, zeg maar, stel hij zou gewoon ingestort zijn en het is nog niet bekend in Roermond, maar je fietst gewoon toevallig 10 minuten nadat die rook opgeklaard is, zeg maar, fiets je daar langs. Ik hoop het... Kijk, ik kijk er wel altijd naar als ik er langs fiets, want ik vind dat gewoon leuk om te doen. Maar ik denk dat als ik aan zou komen fietsen, dat ik bijvoorbeeld niet per se zou missen dat hij er niet Ik staat. zie die hele toren denk ik alleen maar op woensdag als ik naar de AC moet. Ja, oké, ik Pianoles. zie die echt best wel veel. Ja, ik echt nooit. En dan kijk ik Ja, naar trein en dan denk ik, altijd. hé, daar is hij weer. En dan... Ik zie die altijd als ik naar huis toe fiets. Maar kijk, als ik zeg maar van vakantie terugkom, dan zou ik het wel zien als de grote Tietentoren er niet meer staat, zeg maar. De wat? De Tietentoren. De Tietentoren? Ja.
Ik weet niet wat... Puntige toren. Waar is... Oh, Zo heet die toch? Nee, die heet... Nou. Nee, die heet... Vertel als die zo heet. Nee, die heet niet zo. Dat is De de... scherpe titelpunten. Ehm Een grote titeltoren. de... Toren. Natalini. De Die Natalini-toren. zou ik denk dat ik die wel zou merken als die niet meer staat. In een van die punten zit geld, hè? Ja, dat had je verteld. Dat is leuk. Leuk feitje. Lopende Wikipedia-site. Maar ik denk, met de Natalini-toren zou ik dat wel hebben, maar ik zou dat gewoon meer hebben met de kathedraal. Want die steekt letterlijk overal bovenuit. Ja. Of die nieuwe nieuwbouw, die Jazz City, die Kronk. spiraal. Ja. Jazz City. Met die jazz zit. Volgens mij heet die Jazz City. Die staat weer leeg geloof ik. Of de wijk heet Jazz City. Mooi. Nee, dat is Donderbergen. Dat is een Natalini-toren, toch? Nu ben ik aan het twijfelen. Natalini... De Tortolini-toren. Toch de niet hoor. Wat is ook weer? Staat vast wel zeker in Italië. Dat is Zusje. pasta, hè? Ja, Een nieuw menu is. Natalini-toren. Nacht. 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 Ik vond het wel leuk. Maxime ging gisteren voor het eerst met stokjes eten. Dus die heeft eerst gewoon in dat restaurant ter plekke gewoon een YouTube-tutorial gekeken. En die zat daar dan zo. Ik laat ze altijd aan elkaar. En dan... Oh, dat is ook Maar je hebt ook soms op soms slim. plekken, dan heb je met een... Oh, dat is echt slim. Ja. Dat is ja, aan elkaar wel. Ja, ik kan met stokjes eten, maar... Nee, ik niet. Nee, Ik laat het aan elkaar en dan doe ik ze gewoon En open. je en doet dan... eentje hier en dan met Nee, deze. Nou ja, Ik kan het echt. kan niet. Je, hebt ook, lekker. je kan ook gewoon in elke willekeurige Chinees... Ik wou sushi-Chinees zeggen, maar dat zegt mijn moeder altijd. Ja, kan je gewoon bestek Je kan, bestellen. nee, je kan vragen voor kinderstokjes. Ja, of Wat zijn bestek. kinderstokjes? Kinderstokjes, dan dat papiertje waar die in komen, dan rooi je op. Doe je tussen die stokjes en de elastiekjes eromheen. Dan heb ik... Dat doet mijn zusje altijd. Maar het is niet zo moeilijk. Oeh, zou ik eerst sushi eten? Ja. Als je het eenmaal kan. Ja, deze zijn Sushi. eigenlijk te kort, maar... Wat jullie go-to Nee, niet. Ik heb dat gisteren dus weer gedaan, na zoveel tijd. Dan moet je wel naar het sushi restaurant. Maar dat is ook weer zo'n zusje-concept als Ja. all you can eat. Dus dan, Zoom is inderdaad. het ding is wel met zusje en we kregen dat, oké, jullie hebben zoveel te tijd en jullie hebben maar maximaal 5 rondjes. En bij zusje is dan van, ja, Nee, dat is alleen een tijd, toch? Bij Izumi. nee, volgens mij mag je maximaal Izumi- 5 Daar rondjes. ben ik Nee. heel lang niet geweest. Nee, je hebt gewoon... als je besteld hebt, moet je weer 17 minuten wachten voordat je weer mag bestellen of zo. En dan heb je ook echt gewoon 5 gerechtjes per persoon. Ja, maar volgens mij zit er geen limiet aan Dat is wel rondjes. top. Hoe heet Maar je hebt gewoon 2,5 uur of zo, weet je wel. Dus er zit wel een limiet Hoe aan. duur is dat? volgens Dan gaan we daar een keer eten. Nee, dat heet Volgens niet. mij is dat 40 euro pp. Nee, 30 was dat. Nee, Hiata was dat. Nee, maar Oh, Hinata, daar vind ik niks aan. Nee. Oh, dat vond ik wel Ik lekker. ben... Elke keer als ik in Roermond sushi weg ga eten, ga ik altijd naar Izumi. Ik vind Izumi zelf ook lekker. Ja, is Uzumi ook. Met die iPads. Ja. Ja, dus dat. Vind je dit nou leuk? Volg ons dan, Vind je dit nou- want we maken meer van dit soort dingen. Vond je dit nou niet leuk? Volg ons dan nog steeds, want we maken ook andere dingen. Dus, doei. Doe de camera wel uit.